Elke maand presenteert werkgeversorganisatie VOCA een conjunctuurbarometer. Maar wat is dat precies en waarvoor dient het? Johan Leeten geeft vandaag toelichting. De conjunctuurbarometer bekijkt eigenlijk de economische toestand en kijkt hoe dat we de volgende 6 maanden gaan evolueren. Dus het geeft aan in welke richting dat onze economie evolueert in positieve zin of in negatieve zin. En hoe wordt dat gemeten? Professor Van Rompuy berekent dit reeds 18 jaar voor ons en hij doet dat op basis van historische cijfers. En op basis van die historische cijfers van een aantal parameters maakt hij een projectie voor de volgende 6 maanden. De barometer is een nuttig instrument voor onze Limburgse bedrijfsleiders. Je moet weten waar je de volgende maanden naartoe gaat. Je moet daar je planning op afstellen, je moet daar je personeel op afstellen, je moet je aankopen erop afstellen. En dat is natuurlijk gemakkelijk als je zo'n guideline hebt, los van je contacten die je hebt met je klanten, dat je toch al sinds weet waar dat de Limburgse economie in het algemeen naartoe gaat. De conjunctuurbarometer voor deze maand geeft een aantal negatieve signalen. Je ziet dat de bouwsector, die toch belangrijk is in Limburg, belangrijker is dan in de rest van Vlaanderen. Daar zie je dat de private woningbouw 10% onder vorig jaar zit. En dat in de bedrijfsbouw, dat men daar 20% onder het niveau van vorig jaar zit. Wat natuurlijk logisch is, want iedereen is voorzichtig. Iedereen stelt zijn investeringen uit die noodzakelijk moeten gebeuren. Een tweede sector die heel belangrijk is voor Limburg is de automobielsector. En daar zijn natuurlijk alle acties die de regering hebben gedaan negatief. Positief zijn wel de vooruitzichten in de toeristische sector en de export. De export blijft het goed doen. Export is voor Limburg cruciaal. 77% van wat wij maken gaat die grens over. En dat is nog altijd de trekker in onze Limburgse economie. Eindconclusie is dat de regering met vertrouwensmaatregelen moet komen. Een van die beslissingen die er zouden kunnen zijn, is de indexsprong. Waarom de indexsprong? Omdat die belangrijk is voor de concurrentiepositie van onze bedrijven. En we hebben ook vastgesteld in de studie van de Universiteit Leuven dat een indexsprong zowel positief is op vlak van consumptie, maar ook op vlak van tewerkstelling. En 77% van wat we maken verkopen we in het buitenland, dus onze concurrentiepositie is cruciaal.